Goedemorgen, dames en heren. We zijn vandaag te gast in Panningen voor de IBOP-keuring van het Friese Paard. Wij gaan de IBOP keuren samen met collega Jos van der Wal en ik ben Corrie Raven. Wij wensen alle deelnemers heel veel succes. Als je het zover hebt, José die stelt Igor van de Kreterenhof voor. Wensen we José heel veel succes. A, ik zeg binnenkomen arbeidsdrag. C, linkerhand. C, linkerhand. E, B, E, grote volte. C, linkerhand. E, B, E, grote volte. E, B, E, grote volte. F, X, H van de hand veranderen. Midden eraf. F, X, H van de hand veranderen. Midden eraf. F, X, H van de hand veranderen. Dan C, slangenvolte met 3 bogen. C, slangenvolte met 3 bogen. C, slangenvolte met 3 bogen. C, M, arbeidsstap. C, M, arbeidsstap. B, afwenden. E, linkerhand. C, M, arbeidsstap. B, afwenden. E, linkerhand. E, linkerhand. K, A, arbeidsdraf. M, C, arbeidsgelop links. K, A, arbeidsdraf. M, C, arbeidsgelop links. E, B, E, grote volte. MC, E, B, E, grote volte. Sorry, MC gewoon. Sorry. Dank je, dank je. E, B, E, grote volte. K, A, arbeidsdraf. Ja, dank je. E, B, E, grote volte. K, A, arbeidsdraf. F, even aan veranderen. KA, arbeidsdraf. KA, arbeidsdraf. F, even hand veranderen. E, B, E, grote volte, hals trekken. F, even hand veranderen. E, B, E, groot draven. Ja. F, E, arbeidsdraf.
EBE grote volte halstrekker. Niet te snel even. Oké. Zo ja. Beugels op maat. CM arbeidsgelop rechts. CM arbeidsgelop rechts. En dan BEB grote volte. BEB grote volte. FA arbeidsdraf. KXM van hand veranderen middendraf. KXM van hand veranderen middendraf. EK arbeidsstap. EK arbeidsstap. KAF half laten strekken. KAF half laten strekken. FXG wenden. FXG wenden. XG altijd niet goed. FXG wenden. Luister maar. Wij hebben gekeken naar de verrichting van Igor van de Kreterenhof. We zagen op zich een hele mooie voorstelling, heel sympathiek voorgesteld. Even het kritische noot, hij zal iets meer lint in de hals mogen hebben. Het paard heeft wel veel uitstraling, veel zelfhouding. De stap is actief, goed lichaamsgebruik. De draf ook actief, achterbeen mocht iets meer schoudervrijheid hebben. Dat missen wij nog een klein beetje. In de galop heeft hij veel houding en kan daarin ook goed schakelen. Wij hebben de volgende cijfers gegeven. Voor de stap een 7, draf een 6,5, galop een 7,5, houding en balans een 7, souplesse een 7, schakelen een 7 en impuls een 7,5. Geeft een totaalscore van 77,5 punten. Een total score van 17,5 points voor number 1.
Wij hebben gekeken naar de verrichting van Verre H, voorgesteld door Eefje Appelmans. Eefje, je geeft het paard, stel je voor met een mooi beeld, mooie aanleuning. Het paard loopt gemakkelijk, laat zich netjes bewerken. Wat we echter nog even missen, dat is een stukje kracht. Een paard moet nog iets meer groeien in de kracht in het achterbeen, zodat hij wat meer gedragen kan lopen. De stap is ruim, maar hij heeft in de hand gesteld nog wel vaak wat moeite met de takt. De draf is iets loperig en in de verruimingen missen we het zweefmoment. De galop, hij blijft heel netjes in de houding, maar hij moet wat meer doorspringen en blijft vaak nog even wat te hoog in het kruis. Wij hebben de volgende cijfers gegeven. Een 6 voor de stap, een 6,5 voor de draf, een 6 voor de galop, een 7 voor houding en balans, een 6,5 voor de souplesse, een 6,5 voor het schakelen en een 6,5 voor de impuls. Geeft een totaalscore van 70,5. Number 2, total score 17,5. Gunner Jede, voorgesteld door Demi van Nuys. Demi, als jij het zover hebt, mag jij zo direct gaan starten. Succes! AXC, binnenkomen, arbeidsstraf. AXC, binnenkomen, arbeidsstraf. C, linkerhand. C, linkerhand. EBE, groot volte. EBE, grote volte. FXH, van hand veranderen, daarbij enkele passen middendraf. FXH, van hand veranderen, daarbij enkele passen middendraf. C, slangenvolte met 3 bogen. C, slangenvolte met 3 bogen. Dus C en M, overgang arbeidsstap. Tussen C en M, overgang arbeidsstap. B, afwenden. B, afwenden. E, linkerhand. B, linkerhand. Of E, sorry. Tussen K en A, overgang arbeidsdraf. Tussen K en A, overgang arbeidsdraf.
Tussen M en C, arbeidsgelop, links aanspringen. EBE, grote volte en enkele sprongen middengelop. EBE, grote volte, enkele sprongen middengelop. Tussen K en A, overgang arbeidsdraf. K-A, overgang arbeidsdraf. F, E, van hand veranderen. F, E, van hand veranderen. E, B, E, grote volte, hals laten strekken. Tussen E en H, teugels op maat maken. Tussen E en H, teugels op maat maken. Tussen C en M, arbeidsgelop, rechts aanspringen. BEB, grote volte en enkele sprongen middengelop. Tussen F en A, overgang arbeidsdraf. Tussen F en A, overgang arbeidsdraf. K, X, M, van hand veranderen in middendraf. Tussen E en K, overgang arbeidsstap. K-A, paard de hals laten strekken. Tussen E en K, overgang arbeidsstap. K-A-F, paard de hals laten strekken. F, teugels op maat maken. F, X, G, wenden. Tussen X en G, hand houden en groeten. En nummer 3, Gunnar Jede. Een echte powerhouse, vonden wij dat. Ook een paard met veel houding. Soms nog iets zoekende naar zijn balans. De stap, actieve stap, in de hand gesteld vonden we hem nog wel een beetje afgepast stappen. Maar net zo in de vrije stap, heel mooi ruimte, heel zuiver. Mooi door het lichaam. De draf, heel goed achterbeen, kan goed verruimen. Zoekt soms nog wel eens naar balans, dat horen we dan ook door het aantikken van de ijzers. De galop, goed bergen op, mag nog gewoon net iets lichtvoetiger zijn. Maar al met al wel een hele mooie verrichting.
Wij hebben dan ook de volgende cijfers gegeven. Voor de stap een 7, de draf een 7,5, de galop een 7,5, houding en balans een 7, souplesse een 7,5, schakelen een 7, impuls een 7,5, geeft een totaalscore van 80 punten. Total score 80 points. Onze volgende combinatie is nummer 16, Geeske A. Wordt voorgesteld door Ninja van der Eyck. Ninja, als je het zover hebt, mag je starten. AXC binnenkomen in arbeidsstraf. C linkerhand. C linkerhand. EBE grote volte. FXH van hand veranderen, daarbij enkele passen binnendraf. C slangenvolte met 3 bogen. C slangenvolte met 3 bogen. Tussen C en M overgang arbeidsstap. Tussen C en M arbeidsstap. B afwenden. B afwenden, E linkerhand. Tussen K en A overgang arbeidsstraf. Tussen M en C arbeidsgalop links aanspringen. EBE grote volte en enkele sprongen middengalop.
Wij hebben gekeken naar de verrichting van GSKA. Op zich netjes voorgesteld, Ninja. Maar we hebben een beetje een paard waar toch enigszins wat beperkter is in zijn beweging, in zijn lichaamsgebruik. En hij wil toch de hele tijd iets te veel op de voorhand blijven en heeft wat moeite om het achterbeen goed onder de massa te brengen. En daarbij komt ook nog een stukje lichaamsgebruik wat eigenlijk mist. De stap heeft hij moeite om zuiver te stappen. Hij is net even te traag in het achterbeen. En de draf hebben we juist een beetje een duwend achterbeen, wat hem juist weer naar de voorhand toe gooit. De galop die moet wat meer gaan rollen. Hij blijft nu wat te hoog in het kruis en hij heeft moeite om echt in 3-takt te galopperen daardoor. Dus helaas kunnen we niet zulke hoge punten hierop kwijt. Wij geven voor de stap een 5, draf een 6, galop een 6, houding balans een 6, souplesse een 6, schakelen een 6, impuls een 6. Geeft een totaalscore van 64 punten. Total score 64 points. Onze volgende combinatie. Onze volgende combinatie in de baan is Victoria van de Zomerstaten, gereden door Kees Verheij. Kees, als jij het zover hebt, mag jij starten. AXC binnenkomen in arbeidsdraf. AXC binnenkomen in arbeidsdraf. C linkerhand. C linkerhand. EBE grote volte. EBE grote volte.
overgang arbeidsdraf. Tussen M en C arbeidsgalop links. Tussen M en C arbeidsgalop links. EBE grote volte en enkele sprongen middengalop. EBE grote volte en enkele sprongen middengalop. Tussen K en A overgang arbeidsdraf. Tussen K en A arbeidsdraf. FE van hand veranderen. FE van hand veranderen. EBE grote volte hals trekken. EBE grote volte hals trekken. Tussen E en H teugels op maat maken. Tussen E en H teugels op maat. Tussen C en M arbeidsgalop recht. Tussen C en M arbeidsgalop recht. BEB grote volte. Enkele sprongen middengalop. Tussen F en A arbeidsdraf. Tussen F en A arbeidsdraf. KXM van hand veranderen in middendraf. KXM van hand veranderen in middendraf. Tussen E en K overgang arbeidsstap. Tussen E en K arbeidsstap. KAF paard hals laten strekken. KAF hals trekken. F teugels op maat. F teugels op maat. FXG wenden en tussen X en G halt houden en groeten. Ze was gespannen, hè? Ja. Ze kent beter. Nee, wel, dat niet. Maar hij kan echt, als hij loslaat. Ja, is het. Het is aanleg. Oh, Ivo is zo lastig hoor. We hebben gekeken naar nummer 5, Victoria van de Zomerstijten. We hadden vandaag helaas even te veel last van spanning. Dat zorgde voor een onrustige aanleuning. En dat kwamen we eigenlijk zo in de draf en de galop juist heel veel tegen. De draf valt vooral op door mooie lichtvoetigheid.
Dus we hebben voor de stap, mag wat afgepaste stap wel een actief achterbeengebruik. De draf heeft hij wat moeite met het schakelen. Dat zien we ook gewoon veel in de verruiming in de overgangen naar de galop. In de galop blijft hij net wat te stoer in de aanleuning. En daar is hij net wat te loperig in. Wij hebben de volgende cijfers gegeven. Voor de stap een 6, de draf een 6,5, galop een 6, houding en balans een 5,5, souplesse een 6, schakelen 5,5, impuls 6,5, geeft een totaalscore van 66 punten. Total score 66 points. Onze volgende combinatie is nummer 6, Boukje T. Fleur, als jij zover bent, mag je starten. Succes! AXC binnenkomen in arbeidsdraf. C linkerhand. EBE grote volte. FXH van hand veranderen, daarbij enkele passen middendraf. C slangenvolte met 3 bogen. Tussen C en M overgang arbeidsstap. Bij B afwenden. Arbeidsstap. Bij B afwenden. E linkerhand. E linkerhand. Stappen. Tussen K en A overgang arbeidsdraf. Tussen M en C arbeidsgalop links aanspringen. EBE grote volte, enkele sprongen middengalop. Tussen K en A overgang arbeidsdraf.
E van hand veranderen. E, B, E, grote volte en handstrekken. Tussen E en H teugels op maat maken. Tussen C en M arbeidsgelop rechts aanspringen. E, B, B, E, B, grote volte, enkele sprongen middengalop. B, E, B. Middengalop. Tussen F en A, overgang, arbeidsdraf. K, X, M van hand veranderen in middendraf. Middendraf. Tussen E en K, overgang, arbeidsstap. Tussen E en K, overgang, arbeidsstap. K, A, F, paard de hals laten strekken. F, teugels op maat maken. F, X, G, wenden. Tussen X en G, halt houden en groeten. Wij hebben gekeken naar de verrichting van bouwkje T, voorgesteld door Fleurbos. Bouwkje T valt op door een mooie zelfhouding in draf en galop, loopt mooi opwaarts, nette aanleuning. De stap in de hand gesteld mag hij het achterbeen iets meer doortreden. Het stukje vrije stap wat op laatst komt, stapt hij heel correct, mooi door het lichaam. Draf presenteert ze zich goed, heeft nog gewoon wat moeite met het schakelen. Dus daar moet ze nog wat sterker in worden. De galop mag nog wat meer ruggebruik krijgen, dat de galopsprong iets meer gaat rollen. Maar alles beschikt over ruim voldoende kwaliteit. Wij zijn tot de volgende cijfers gekomen. Voor de stap een 7, de draf een 7, galop een 7, houding in balans een 7,5, souplesse een 6,5, schakelen een 6,5 en puls een 7 geeft een totaalscore van 77 punten. Gefeliciteerd. Dan onze volgende combinatie is Bieke. Bieke wordt voorgesteld door Jaline Hensen. Als jij het zo direct zover hebt, mag je starten en we wensen je veel succes.
Ja, begin maar. AXC binnenkomen in arbeidsdraf. AXC binnenkomen in arbeidsdraf. C linkerhand. C linkerhand. EBE grote volte. EBE grote volte. FXH van hand veranderen, daarbij enkele passen middendraf. FXH van hand veranderen, daarbij enkele passen middendraf. C slangenvolte met 3 bogen. C slangenvolte met 3 bogen. Tussen C en M overgang arbeidsstap. Tussen C en M overgang arbeidsstap. W afwenden. W afwenden. E linkerhand. E linkerhand. Tussen K en A overgang arbeidsdraf. KA overgang arbeidsdraf. Tussen M en C arbeidsgalop links aanspringen. Tussen M en C arbeidsgalop links aanspringen. EBE grote volte en enkele sprongen middengalop. EBE grote volte, enkele sprongen middengalop. Tussen K en A overgang arbeidsdraf. KA overgang arbeidsdraf. FE van hand veranderen. FE van hand veranderen. En EBE grote volte hals trekken. EBE grote volte hals trekken. Tussen E en H teugels op maat maken. Tussen E en H teugels op maat maken. Tussen C en M arbeidsgalop rechts aanspringen. CM arbeidsgalop rechts. WEB grote volte enkele sprongen middengalop. WEB grote volte enkele sprongen middengalop. Tussen F en A overgang arbeidsdraf. FA overgang arbeidsdraf. KXM van hand veranderen in middendraf. KXM van hand veranderen in middendraf.
teugels op maat maken en FXG wenden. F teugels op maat maken, FXG wenden. Tussen X en G halt houden en groeten. Wij hebben gekeken naar de verrichting van Bieke, gereden door Charline Hensen. Netjes voorwaarts voorgesteld. Paard wat gewoon ook netjes in houding blijft. De houding zal over het algemeen wel net iets meer bergop mogen zijn. De stap in de hand gesteld blijft hij iets strak in het voorbeen. Bij het halstrekken stapt hij heel mooi door het lichaam en dan zien we dat strak voorbeen ook niet meer. De draf is mooi actief, maar pas op, want het zit net een beetje op het randje om loperig te worden. En in de galop, zo'n gewone arbeidsgalop ook netjes, en met de verruiming ook een beetje hetzelfde probleem als in de draf, dat hij eigenlijk iets te loperig wordt en dan ook in de galop net iets te weinig bodem pakt in de verruiming. Wij hebben de volgende cijfers gegeven. Voor de stap een 7, voor de draf een 7, galop een 7, houding en balans 6,5, souplesse 6,5, het schakelen een 6,5 en de impuls een 7. Geeft een totale score van 75 punten. Number 7, 75 points. Onze volgende combinatie is Emke van het Hoeven van Traamzicht. Wordt voorgesteld door Marijke van der A. Marijke, als de baan straks vrij is en jij hebt het zover, dan gaan we starten. We wensen je veel succes. We gaan beginnen, Marijke. AXC, binnenkomen in arbeidsdraf. C, linkerhand, C, linkerhand. EBE, grote volte, EBE, grote volte. FXH, hand veranderen en gepaste midden eraf. FXH, hand veranderen en gepaste midden eraf.
C. Slangenvolte met 3 bogen. C. Slangenvolte met 3 bogen. Tussen C en M, arbeidsstap. Tussen C en M, arbeidsstap. B. Afwenden, tussen C en M, arbeidsstap. B. Afwenden. E. Linkerhand. E. Linkerhand. Tussen K en A, arbeidsstraf. Tussen K en A, arbeidsstraf. Tussen M en C, arbeidsgelop links aanspringen. Tussen M en C, arbeidsgelop links aanspringen. EB1, grote volte, EB1, grote volte, enkele sprongen middengelop. Tussen K en A, arbeidsstraf. Tussen K en A, arbeidsstraf. F, E van hand veranderen. F, E van hand veranderen. EB1, grote volte, daarbij de hals laten strekken. EB1, grote volte, daarbij de hals laten strekken. Tussen E en H, teugels op maat maken. Tussen E en H, teugels op maat maken. Tussen C en N, arbeidsgelop rechts aanspringen. C en N, arbeidsgelop rechts aanspringen. B, E, B, grote volte, enkele sprongen middengelop. B, E, B, grote volte, enkele sprongen middengelop. Tussen F en A, arbeidsstraf. Tussen F en A, arbeidsstraf. KXM van hand veranderen in middendraf. KXM van hand veranderen in middendraf. KXM van hand van de middendraf. Tussen E en K, arbeidsstap. Tussen E en K, arbeidsstap. KAF, de hals laten strekken. KAF, de hals laten strekken. F, teugels op maat maken. F, X, G, wenden. F, X, G, wenden. Tussen X en G, halt houden en groeten.
Wij hebben gekeken naar de verrichting van nummer 8, Imke van de Hoeve van het Raamzicht, voorgesteld door Marijke van der A. Wij hadden even het probleem dat het paard gewoon te gespannen is. En we zien op zich een merrie die over kwaliteiten beschikt, maar die nu gewoon moeilijk te beoordelen zijn door alle spanning. En die spanning dat zien we dan in de aanleuning, het mist balans, er zit weinig rust in de beenzetting. En de stap, moeten we zeggen, die is zuiver en heeft heel veel ruimte. Hebben we dan ook meteen met een 8 beloond. De draf, we zien wel eens kleine stukjes dat we zeggen van hé, dat is best een goed achterbeen, maar hij is zo loperig. En hetzelfde geldt voor de grop. Dat is te loperig en dan mist hij zijn draagkracht. Terwijl dat er wel hele kleine fracties van momenten zijn dat we zeggen van hé, het zit er allemaal wel in, maar helaas kunnen wij dat vandaag niet naar waarde beoordelen, omdat het geheel te gespannen was. Dus de cijfers die wij hieraan hebben gegeven, is dus wel een 8 voor de stap, de draf een 5,5, de galop een 6, houding in balans een 5,5, souplesse een 5,5, schakelen een 5,5, de impuls een 6. En dan kun je zeggen, ja, er zit heel veel energie in, waarom heeft hij dan een 6? Maar de energie, dat moet wel een gereden energie zijn en ook een stukje energie van het paard, maar de energie was ons te weinig onder controle. Het geeft een totaalscore van 67 punten. The total score of number 8 is 70 points. Gaan we nu kijken naar nummer 10, Silke KM, voorgesteld door Fleur van Kempen. Fleur, we wensen je veel succes. Uitzet binnenkomen in arbeidsdraf. Zeelinkhand. EBE Grote Volte. Even examenland veranderen, eigenlijk passen met de draf. Zeeslange Volte 3 boven. Tussen C en M arbeidsstap. B afwenden, E linkerhand. Dus K en A arbeidsstraf.
Tussen M en C galop links. EBE grote volte en gesproken middengalop. Tussen K en A arbeidsgraf. FE van hand veranderen. FE van hand veranderen. EBE grote volte hals strekken. Tussen E en H teugels op maat maken. Tussen C en M galop rechts. C en M galop rechts. BEB, grote volte. Eindgesprongen middengalop. Tussen F en A arbeidsdraf. KXM van hand veranderen middendraf. Tussen E en K arbeidsstap. Tussen E en K arbeidsstap. KA even de hals laten strekken. F teugels op maat maken. FXG wenden. Tussen X en G hand houden en voeten. Wij hebben gekeken naar de verrichting van Silke KM, voorgesteld door Fleur van Kempen. Het paard valt op door een hele mooie houding. Weet hij in de draf en in de galop zich heel mooi in de houding te presenteren. In de stap heeft hij moeite met de takt. Ook in de verruiming is hij net te snel weg in het voorbeen, dat hij zowel in het halstrekken als in de arbeidsstap toch moeite heeft om de zuivere takt te behouden. De arbeidsstraf is op zich heel netjes qua houding, maar mist het echt in de verruiming. Dan gaat hij meer versnellen. De galop links heeft hij moeite om de takt te houden. De rechter galop blijft gewoon heel correct. Wij hebben dan ook de volgende cijfers gegeven. Voor de stap een 5,5.
De draf een 7, galop een 6,5, houding in balans een 7, souplesse een 6,5, schakelen een 6 en de impuls een 6,5. Geeft een totaalscore van 71 punten. Total score 71 points. Onze volgende combinatie in de baan is nummer 12, Fabienne JL. Wordt voorgesteld door Rafael Ballester. Rafael, als jij het zover hebt, mag jij straks starten. Succes! Wat is dat, Nienke? Door.
Wij keken naar de verrichting van Fabienne JL. Wij hebben het advies gegeven om te stoppen met de proef, want er is zoveel spanning dat het eigenlijk niet te beoordelen is. Dus het advies gegeven, kom een volgende keer terug. Fabienne JL is out of competition. There are too much tense. De volgende combinatie in de baan is Venus van Rijpshelen. Wordt voorgesteld door Marissa Schrouwen. Marissa, als jij het zo direct zover hebt, mag jij starten. Heel veel succes. AXC binnenkomen in arbeidsdraf. AXC arbeidsdraf. C linkerhand. C linkerhand. EBE grote volte. EBE grote volte. FXH van hand veranderen, daarbij enkele passen middendraf. FXH van hand veranderen, enkele passen middendraf. C slangenvolte met 3 bogen. C slangenvolte met 3 bogen. Tussen C en M overgang arbeidsstap. Tussen C en M arbeidsstap. B afwenden. B afwenden. E linkerhand. Tussen K en A arbeidsdraf. Tussen K en A arbeidsdraf. Tussen M en C arbeidsgalop links. Tussen M en C arbeidsgalop links. EBE grote volte en enkele sprongen middengalop. EBE grote volte, enkele sprongen middengalop.
Tussen K en A overgang arbeidsdraf. Tussen K en A arbeidsdraf. FE van hand veranderen. FE van hand veranderen. EBE grote volte hals strekken. EBE grote volte hals strekken. Tussen E en A teugels opmaat. Tussen E en A teugels opmaat. Tussen C en M arbeidsgalop rechts. Volte en enkele sprongen middengalop. Tussen F en A overgang arbeidsdraf. Tussen F en A. Tussen E en K overgang arbeidsstap. Tussen E en K arbeidsstap. KAF hals laten strekken. KAF hals strekken. Bij F de teugels op maat. FXG wenden. FXG wenden, dus X en G halt houden en groepen. Verrichting van Venna van der Repshil. Voorgesteld door Marissa Schrauwen. Een hoogbenige merrie. Wat netjes in de houding loopt, sympathiek voorgesteld. De stap is zuiver, maar mag wat meer lichaamsgebruik hebben. Mist daarbij ook nog wat ruimte. Draf, ook netjes in de houding. De achterbeen moet meer onder de massa treden en mist een stukje schoudervrijheid. De galop, netjes in balans, maar moet nog meer ruimte hebben. Dus over het algemeen het paard netjes in de overgangen, maar het geheel moet nog net iets krachtiger worden voorgesteld. Dankjewel. Totally score, even de cijfers. De stap een 6, de draf een 6, galop 6,5, houding in balans een 7, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls 6,5, totale score 70,5, 70,5 points. Gaan we verder met nummer 14, Jalda van de Demro Stables, voorgesteld door Demi van Nuis. Demi, als jij het zover hebt, mag je starten. Succes! AXC, binnenkomen, arbeidsdraf. C, linkerhand. EBE, grote volte.
veranderen, daarbij enkele passen middendraf. F, X, H, van hand veranderen, enkele passen middendraf. C, slangenvolte met 3 bogen. C, slangenvolte met 3 bogen. Tussen C en M, overgang arbeidsstad. Tussen C en M, overgang arbeidsstad. B, afwenden. B, afwenden, E, linkerhand. E, linkerhand, tussen K en A, overgang arbeidsdraf. Tussen K en A, overgang arbeidsdraf. Tussen M en C, arbeidsgeloof, links aanspringen. Tussen M en C, arbeidsgeloof, links aanspringen. EBE, grote volte en enkele sprongen middengeloof. Tussen K en A, overgang arbeidsdraf. Tussen K en A, overgang arbeidsdraf. FE van hand veranderen. FE van hand veranderen. EBE, grote volte, hals laten strekken. EBE, grote volte, hals laten strekken. Tussen E en H, teugels op maat maken. Tussen C en M, arbeidsgeloof, rechts aanspringen. Tussen C en M, arbeidsgeloof, rechts aanspringen. BEB, grote volte en enkele sprongen middengeloof. BEB, grote volte, enkele sprongen middengeloof. Tussen F en A, overgang arbeidsdraf. Tussen F en A, overgang arbeidsdraf. KXM van hand. Tussen E en K, overgang arbeidsstad. E en K, overgang arbeidsstad. AKF, waar de hals laten strekken. F, teugels op maat maken. F, X, G, wenden. Tussen X en G, hand houden en groeten. Wij hebben gekeken naar de verrichting van Ialda van de Demero-Stables, voorgesteld door Demi Nuis. Zeer sympathiek voorgesteld.
Een paard wat opvalt met een hele mooie drietakt galop, netjes in balans. Waarvan vooral de linker galop heel mooi is. De rechter is iets loperig. In het totaalbeeld zal het paard iets meer bergop mogen blijven lopen. Het achterbeen mag er iets meer onder komen. Het is allemaal net iets meer, want weet je, het totaalbeeld is op zich wel gewoon heel sympathiek. Maar er mist nog een stukje kracht in. En dat is ook vooral in de draf met de verruiming. En dan wordt hij nog net iets te loperig. En ja, dat is ook dan weer duidelijk te zien dat de draagkracht mist. De stap is actief, goed zuiver, heeft ruim voldoende ruimte. Wij hebben de volgende cijfers gegeven. De stap een 7, de draf een 6,5, galop een 7, houding in balans 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6,5 en puls een 7. Totaal scoren van door Kees Verheij. Kees, als jij het straks zover hebt, mag je starten. Heel veel succes. AXC, binnenkomen in de arbeidsdraf. AXC, binnenkomen in de arbeidsdraf. C,
Wij hebben gekeken. Zijn we weer. Wij hebben gekeken naar Bonita van de Zomersteed, gereden door Kees Verheij. Een merrie die zich goed weet te presenteren, mooi lichtvoetig en heeft veel swing. In de stap veel ruimte, veel schoudervrijheid. Het zal nog iets actiever mogen. De draf ook veel schoudervrijheid. Het achterbeen loopt echt mooi de goede kant op. Daarentegen is de galop nog iets groen, iets gehaast en mist daarin nog een stukje draagkracht. Wij hebben de volgende cijfers gegeven. Een 7,5 voor de stap, een 7,5 voor de draf, een 6,5 voor de galop, een 7 voor houding en balans, een 7 voor de souplesse, een 6,5 voor het schakelen en een 7 voor de impuls, waar een totaalscore van 77,5 punten geeft. Een total score van 17,5 points. Gaan wij het programma verder met Florian van de Morgenzon, catalogus nummer 4, wordt voorgesteld door Ninja van der Eyck. Ninja, als jij het zover hebt, mag je starten. Heel veel succes. Wordt nog even mest geruimd in de bak, dus neem even de tijd daarvoor.
Nummer 4, Florian van der Morgenzon. Voorgesteld door Ninja van der Eyck. Wij hebben gekeken naar een zeer vriendelijke voorstelling. Maar misschien zit daar ook direct een beetje de valkuil in. Want het geheel moet gewoon actiever. Het komt eigenlijk in al de gangen komt het terug. We zien op zich een heel mooi plaatje wat een en al happiness uitstraalt. Houding, balans, ook netjes. Maar het achterbeen moet meer ondertreden. De stap heeft wel voldoende activiteit, heeft veel ruimte. Paard heeft daarin ook een goede lichaamsgebruik. De draf moet krachtiger en meer schoudervrijheid krijgen. De galop, maar meer sprong en de achterbeen ook meer onder de massa springen. Ja, en gewoon in in de draf en in de galop, daar mist toch een stukje schoudervrijheid. Wij zijn tot de volgende cijfers gekomen. Een 8 voor de stap, een 6 voor de draf, een 6,5 voor de galop, een 7 voor houding en balans, een 6 voor souplesse, een 6,5 voor het schakelen en de impuls een 6,5. Geeft een totaalscore van 74 punten. De total score 74 points. En dan gaan we alweer naar onze één na laatste combinatie. Welke? Dan hebben we Alberto K. wordt voorgesteld door Merel Groen. Merel, als jij het straks zover hebt, mag je starten. Veel succes. A, XC, binnenkomen, arbeidsdraf. C, linkerhand. E, B, E, grote volte. FXH, van hand veranderen, enkel pas midden eraf. C, slammenvolte met 3 bogen. Tussen C en M overgang arbeid stap.
afwenden. E linkerhand. Linkerhand. Dus K en A overgang arbeidsdraf. Tussen M en C arbeidsschool op links. E, B, E, grote volte, enkele sprongen middelgalop. Tussen K en A, overgang arbeidsdraf. F1 van hand veranderen. F1 van hand veranderen. E, B, E, grote volte, hals strekken. Tussen E en H, teugels op maat. Tussen C en M, arbeidsschool op rechts. B, E, B, grote volte, enkele sprongen middelgalop. Tussen F en A, overgang arbeidsdraf. K, X, M van hand veranderen. In middendraf. Tussen E en K, overgang arbeidsstap. K, A, F, paard de hals laten strekken. F, teugels op maat. F, X, G, wenden. Tussen X en G, halt houden en groeten.
Wij hebben naar de verrichting van Alberto K. gekeken, voorgesteld door Merel Groen. Wij waren nogal gecharmeerd van dit paard. Een paard wat zich mooi weet te presenteren, mooi in de houding. Mooi in de houding en ja, zeer sympathiek overkomt. Ook een paard wat zich heel fijn laat bewerken. De stap is zuiver, heeft een lichte overstap, mag wat meer lichaamsgebruik hebben. Hij draaft gemakkelijk, mag iets meer buiging in het achterbeen hebben, maar blijft heel mooi in balans. En dat is ook over de galop te zeggen, dat hij mooi in balans blijft, schakelt heel gemakkelijk. En rechts maakt hij ook een hele mooie verruiming en kan zich daar ook heel mooi in terugschakelen. Het geheel mag nog iets meer groeien in draagkracht, maar wij worden wel blij van deze verrichting. De cijfers die we hebben gegeven, de stap een 6,5, de draf een 7,5, de galop een 8, houding en balans een 7,5, souplesse een 7, schakelen een 7,5 en de impuls een 7. Geeft een totaalscore van 80,5 punt. Total score 80,5 points. Dan gaan we naar onze laatste deelnemster, nummer 11. En dat gaat van Bijp van Lansing, wordt voorgesteld door Amazone Fleur van Kempen. Fleur, als jij het straks zover hebt, mag je starten. Veel succes. AFC binnenkomen, arbeidsgedrag. C, linkerhand. EBE, grote volte. FXA van hand veranderen, enkele passen midden eraf. C, slanke volte met 3 bogen. Tussen C en M arbeidsstap. B afwenden. E linkerhand. Tussen K en A arbeidsdraf. Tussen M en C galop links.
opgevangen middengalop. Tussen F en A arbeidsdraf. KXM van hand veranderen, middendraf. Tussen 1K arbeidsstap. KAF hals laten strekken. F teugels op maat. FXG wenden. Tussen X en G houden en voeten. Wij hebben we zijn er weer. Wij hebben gekeken naar Bijp van het Lansing, voorgesteld door Fleur van Kempen. En wij hadden het idee, Fleur, dat jij heerlijk moet hebben gereden. Wij hebben het idee dat jij heerlijk moet hebben gereden. Ja, hè? We zijn gewoon een hele mooie voorstelling. Een grote merrie met veel houding, een heel mooi silhouet. Wat opvalt is gewoon dat de merrie gewoon heel gemakkelijk beweegt in al de gangen. Hij heeft ook goed lichaamsgebruik. De stap is zuiver. Heeft goed buiging in het achterbeen. Het zal nog iets meer mogen schrijden in de stap. De draf beweegt heel gemakkelijk. Goed achterbeengebruik. Veel draagkracht in de draf. En de galop is ook krachtig. Veel houding in balans. En schakelt hierin ook heel gemakkelijk. Wij zijn tot de volgende cijfers gekomen. Een 7 voor de stap. Een 8 voor de draf. Een 8 voor de galop. Een 8,5 voor de houding in balans. Een 8 voor de souplesse. Een 8 voor het schakelen. En een 8 voor de impuls. En dat geeft een totaalscore van 87 punten. Een total score voor 87 points. Dan sluiten we hier de IBOP voor vandaag mee af. De accommodatie lag er prima bij. Bedankt daarvoor de organisatie. En bedankt Jos voor het meekeuren. En Traini voor de secretariaatwerk. En dan zien we jullie een volgende keer terug. Tot ziens.